Spandex pinanimatik. Así que no se vaya de big man difference. Come back with them bands, man. Ja, sa festa weer niet kies voor nog. Vision on the track. Ati wala ites, ya, saya aja ites, naik lalat spites, was kan sa golden, every them golden, was kan gago man kan dala, was dala, dala, nakalimutan, was a deep, was a puti, alam ko amo ko ito, let's go na may kan also nala ites, nala bitan, nala amo mo gusto. Ik kan zijn wie, ik kan warm, ik zie alle, ik zie alle, ik hoor mijn maar, is dat gewoon ik was lang. Ik zie spannend big man en die wat ik zoek, baby girl, zo lang en ik ga hier, als ik die wat ik. Als je niet vertrekt, mijn broer. Als je die wat ik. Ja, laat zien moet je la allemaal lauw feestof. En je aan die kant is la lauw voor die ik. 3, 2, 3, 2, 1, nee, broer. Laat zien man, je lauw met glans. Je lauw met bonbons, ik doe je kus een man. Lang je fucking broer, ze van alles zal ik kan. Was ik lang gaga, ik doe van de zomer. Ik doe bang je fucking stoel. Ik is lang gaga, want hoe moet ik kan dala. Was je niet, ik kan zoeken, was. Ik kan een stick uit. Kijk, jij laat me dan gewoon die stick uit. Ja, we zijn de bella eiland. Bella eiland, dus ja, we laten dan alle. Het is gewoon maar hoe we lopen, ja, laat me dus ik waar ik maak, ik moet in de stoppen. Ja, laat me ik voel het op. Nee, ja, laat me ze tanden op. En ik zie niet meer goed is, ben een jelle en ik na. Ja, en heb ik dan ook tussen van most. Ja, en dan pak je jelle fucking tanden op. Ja, jelle fucking op. Noem maar table, jelle no, ja. Ja, fucking Lucy, baby, nee. Was ang gaga, inakanong mo te kan dala. Yala pesan sa bila van usa dala. Yala sa was, ala sigo may baram, ikas mag